Bij een auto-ongeluk bij Boetenpost is juist rond eind van de middag een zo'n 40-jarige vrouw uit Zerhuizem om het leven kwam. Het slachtoffer wie fractievoorzitter van de ChristenUnie van Karsvelen en ziet zo'n 2010 in de gemeente Rie. De vrouw kwam met een oorauto in botsing. De oorbestuurder is met onbekende verwondings naar het ziekenhuis gebracht. Boven Friesland zet pijlen onder de balkons van flats onder Dirk Boutstraat en de Jan van Skorrelstraat in Ljout. Uit de controle had blijkt dat de balkons net aan eerst voldoen. De wenningcoöperatie denkt na over een definitieve oplossing van het probleem, want die tier bleven de pijlen staan. Hield dit meer Frieske door het zeilslieu rijdt ze ernstig verwonnen bij het klussen. De plastische chirurgen van het Ljouter MCL had dit hier rond notaal 128 klussen geopereerd om het zwier verwonnen haan. Bij het MCL is het aantal klusslachtoffers nou groter dan het aantal vuurwerkslachtoffers. De gemeente Ljout had een samenscholingsverbod ingesteld voor de wijk Cambuursterhoek. Het horen hier wie er een soort doellijst van jongeren benamen bij het Samenhofpark. Ze waren voor duizenden euro's vernield en waren buurtbewoners bedriegen. Het is de tweede keer dat de gemeente een samenscholingsverbod instelt in de stad. Jong het nog lang warm, maar om een uur zag het nog zo'n 22 graden. Vannacht zakken de temperatuur naar zo'n 13 graden. Morgen een simmerse periode met zinnen. Het wordt dan tussen de 23 en 27 graden.